Het bekende beeld van de sliekwerker op het dik bij Zwarte Haan is vernield bij werkzaamheden door het wetterskip. Het asfalt op het dik wordt vervangen en daarbij het een freesmachine de sokkel rekken. De skeer het beeld zelfs liek het te vallen, maar de sokkel is zwiers kan scheren. In Hegebuintem is begonnen met het herstel van de fungerring van de verzakke toer. De toer zou zonder ingrepen naar vereventijd omvallen kennen. Om verder voortzakking te voorkomen wordt de toer nou op een ondergrondse tafel van beton pleerst. De kosten van het herstel van de fungerring worden roest op €250.000. Ouders met bijna in de leeftijd onder 18 jaar kunnen daarna allerhande opviervragen stellen bij het opvoedpunt in Ljouwen dat van de morgen open is. Het opvoedpunt Leeuwarden is een gearwerking tussen de gemeente en de jeugdzoenensdienst van de GGD. Het komt in plak van het Centrum voor Jeugd en Gezin. Het is zacht vannacht, 13 graden, er is kans op mist en er stiert net volle wien. Morgen een simmerse dag, 23 graden, maar zinnen, maar ik een soort bewolking. De zuidwestenwind is zwak ontmatig.